Ha? Dala. Oh, dala. Ik heb toen in morgen strip met de klok en mijn team. Breng een surprise, dan maak ik een scene. Nike Supreme op mijn drip en een submarine. Doe in mol en mijn zak, die hele steam. Kijk op je TV, doe in mol, dan drop ik een fucking stream. Ja, steam. Ik heb toen in morgen strip met de klok en mijn team. Breng een surprise, dan maak ik een scene. Nike Supreme op mijn drip en een submarine. Doe in mol en mijn zak, die hele steam. Kijk op je TV, doe in mol, dan drop ik een fucking stream. Ja, een fucking stream. Nou joh, poes. Kijk op YouTube, op TV, dan zien ze er iets tot 766. Dat is een selling shit. Doe je mooi en ik maak een nigga frik. Ja, nigga is op het internet. Nike Supreme tip met een volle dip. Doe je mooi, dan pas ik een klok in. Ja, kijk op je YouTube of TV, dan zien ze er iets tot 766. Dat is een selling shit. Doe je mooi, nigga is op het internet. Nike Supreme tip met een volle dip. Doe je mooi, dan pas ik een klok in. En ze en je fucking dip. Zij zijn dip. Ja. Ik zoek een 6 mal op je trick voor het sick. Ja. Ja. Zij zijn dip, ik zoek een 6 mal op je trick voor het sick. Nee. Poes. Voilà, ra. Die zit 2 mal, maar ik zoek een 6 mal of anders betaalt zij die bouw. Van een 10 mal, dan friet ik kak op je vrouw. Tussen mij en rippers en strippers als daar verschil. Die na je zo niet van trouw mix. Ik maak jullie stoom met een 2 mal. Ja, eerder 2 en 4 is een 6 mal. Eerder nog een 2, dan is het 8 mal. 2 voor die bouw, dat is een dollar verschil. Betaal ik 2 mal, dan zal ik trouw. Hij is eerder 2 en 4, als een 6 mal. Eerder nog een 2, dan is het 8 mal. 2 mal voor die bouw, dat is een dollar verschil. Betaal ik 2 mal, dan zal ik trouw. Hij is. Ja. Ayo, en ik heb de tour maar gestript met klokken met zien. Breng een surprise, dan maak ik de scene. Nike een surprise om mijn trip en een submarine. Doe je mal en een zak, die hele steam. Kijk op je TV, doe je mal, dan drop ik een fucking stream. Ik heb 2 mal gestript met een klokken met zien. Breng een surprise, dan maak ik de scene. Nike kip in supreme op mijn trip en een submarine. Doe je mal en een zak, die hele steam. Kijk op je TV, doe je mal, dan drop ik een fucking stream. Dan drop ik een fucking stream. Drop ik een fucking stream. Huh? Fucking stream. Ay, masa push. Fucking stream. Atu mo yo masa push. Yo masa push. Tuloy mo din fucking stream no nay. Trigger load yo masa push. Ayos. Tapos na ayos sa kay clocks.